Lucas Jette, ben 19 jaar en heb 11 jaar bij Ajax gespeeld. Ik ben Rij van der Pavert, ik kom uit Amsterdam, 20 jaar en ik heb 10 jaar bij Ajax in de opleiding gespeeld. Ik ben Sky Fink en ik heb 9 jaar in de opleiding gespeeld van Ajax. Nu in Leeuwarden, wat hoop je hier te bereiken? Ik wil mezelf ontwikkelen op een hoger podium en ik wil intensief voetbal spelen wat ze hier gewend zijn. Het valt dit seizoen nogal op bij Cambuur. De Ajax-connectie. Maar liefst 3 spelers met een Amsterdamse vrienden komen deze zomer naar Ljouwert. En dat is voor de Amsterdammers zelf ik even wennen. Ja, eerst een paar weken had ik wel heel veel heimwee, eerlijk gezegd. Was toch wel lastig. Dan zit je opeens in je eentje in een soort hotelkamer in Leeuwarden. En dan is het ook maar hoe ga je jezelf vermaken. Dan is de PlayStation alleen niet meer genoeg, zeg maar. Dus dan heb ik wel een aantal keer na de training ben ik teruggereden. Ja. Cambuur maakt het hem op voor de eredivisie en zit volop in de taarrieding. Likos alle oorjaren komen er in de simmer naar je spelers. Technisch manager Lars Lamboy docht die transfers. Maar waarom komt hij nou zo vaak bij Ajax uit? Wij stellen profielen op basis van hoe we willen spelen en daar komen een aantal spelers uit. En er waren nu een aantal spelers bij Ajax die interessant waren en die we konden halen, dus toeval. Het kind dan wel tafel wezen, doch zit er wel ergens een kern in. Cambuur wil voetbal spelen, dat liegt op dat van Ajax. Als je het wel van een hoog niveau wezen. Ja, zeker, zeker. We zijn er mee bezig. Veel aanvallend voetbal, risico's spelen. Dus ja, dat is wel wat ik wil. Dat is wel wat mooi voetbal is. Je moet er een beetje mee lachen. Nou, ik vind het gewoon leuk dat Ajax bekend staat om dat spel. Dus daarom moest ik lachen. En, ik vind het mooi dat wij ook gewoon dat spel willen spelen. Cambuur oefent in het Kooistadion in Volos uit Griekenland. Alle 3 Amsterdammers staan in de basis. Lucas Jetten is verdiegener. Als het nou bij diezelfde things trouwens, hey, die namen ken ik? Dat klopt het. Ja, Rob Jette, dat is familie en dat is nu de minister-president van Nederland, als ik het goed zeg. Mijn moeder dan, althans die is wat dichter familie bij hem, die werkt ook ongeveer in hetzelfde werk. Dus af en toe zien ze elkaar op werk of appen ze contact. Dus ik niet zoveel, maar mijn moeder wel meer. De wedstrijd zelf kunnen we kwart uur wezen. Je komt Cambuur via een corner rap op F te staan. En dus komt er al snel de Rob om extra spelers. We weten heel goed wat er nog nodig is en wat we nog willen. En daar zijn we druk mee bezig achter de schermen om daar voor elkaar te krijgen. En soms is dat geduld hebben ook. Daarna volgt wel rap de 1-1. Nicky Soeren scoort. In de tweede helft speel je de wissels en zitten de Amsterdammers op de bank. De wissels krijgen een goaltje in en dus verliest Cambuur met 1-2. Geen goeie taarriering. En dus zal die Rob om na je spelers gewoon bloeien. Komt er straks nog een 4e, 5e, 6e Ajax bij? Durf ik niet te zeggen.